Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aris Azad en namens FX-Flat heet ik iedereen welkom bij dit 200ste webinar samen met Tom Lassing. Nou, in dit webinar gaan we onder meer zoals gebruikelijk kijken naar een interessante analyse van een aandeel. Ditmaal gaan we het over koper hebben. We nemen zoals gebruikelijk ook even een kijkje op het online accountbeheer, oftewel beleggingsrekeningportaal van FX-Flat. Nou, dan gaan we even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we even kort door naar FX-Flat. De meesten die zijn er wel bekend mee. We zijn dan ook meer dan 25 jaar actief als de toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen, futures, indexen, maar ook vooral de Forex CFD's. En die zijn dus allemaal te traden met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis en kosteloos. U heeft dus 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt u zo'n rekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FX-Flat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FX-Flat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens kennis maken met het MetaTrader handelsplatform, oefenen met het daytraden en bovendien ontvangt u hierbij ook nog eens gratis oefengeld en de real-time koersen. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we straks ook een kijkje dus nemen op de online accountbeheer. En hiermee kunt u vooral wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld de Amerikaanse aandelen zijn al te beleggen vanaf 1 dollarcent per stuk. Nou, ook bij de beleggingsrekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en het aanvragen van zo'n rekening gaat gemakkelijk online via de FX-Flat website. Wat verder eventueel nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid voor een depootoverdracht. Dus wilt u bijvoorbeeld de overstap maken van uw huidige broker naar FX-Flat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak en wilt u ook genieten van de vele voordelen wat dat met zich meebrengt, dan kunt u uiteraard bij ons terecht. Nou, afsluitend van het verhaal hebben we ook nog eens de demo-beleggingsrekeningen in twee varianten. Eenmaal de Trader Workstation, die dus te downloaden is via de FX-Flat website. En anderzijds de paper trading demo rekening, die 1 op 1 hetzelfde uitziet als het online accountbeheer, waar we zo meteen met Tom een kijkje op nemen. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel vragen of opmerkingen zijn, laat ze gerust achter, dan pakken we die samen op. Nou, en dan gaan we voor de 200ste keer nogmaals door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hey Aras. Nou, vandaag wederom een interessante analyse en een soort van jubileum webinar, dus ik ben ook heel erg benieuwd. Laten we beginnen. Ja, dankjewel. Ja, 200 keer alweer, dat is niet te geloven. En het lijkt pas gisteren dat we zijn begonnen, maar het is echt een enorme hoeveelheid. Ik had het ook niet verwacht dat we het zoveel zouden doen. En we zijn nog niet aan het eind, dus we gaan dat gewoon mee door. Ik ga het vandaag hebben over een koperaandeel. En wat is dan zo belangrijk aan koper? Nou, we hebben het nodig om elektriciteit te kunnen versturen. En elektriciteit, daar gaan wij steeds meer naartoe met onze energie. De energietransitie is niet alleen van fossiele brandstof naar duurzame energie, maar ook van verbrandingsmotoren naar elektrische motoren. Van een gastoestel naar elektrisch verwarmen. Dus elektriciteit gaat er steeds meer komen en ja, is dus belangrijk. Er is koper voor nodig. En een van de dingen die van belang is om te weten is dat de koperproductie achterblijft bij wat er nodig is. En dat zal de aankomende jaren alleen maar erger worden zoals het er nu uitziet.
Nou, er zijn een aantal dingen van belang in die markt en die wil ik zo meteen dan ook gaan bespreken. Maar één aandeel valt er wat mij betreft echt op als zijnde van ja, daar moet ik het zeker over hebben. En dat aandeel is een Southern Copper Corp. Je ziet hem hier. Ik druk hem even aan, want dan heb ik hem zo meteen nog eventjes. En we gaan eerst even naar de presentatie van Southern Copper. Het heeft een tweetal plekken waar ze actief zijn, in Mexico en in Peru. En het is eigenlijk een bedrijf dat in Amerika is opgericht, maar het valt nu onder Grupo Mexico. En Grupo Mexico heeft dan daar in het verhaal Southern Copper zitten. Dus eigenlijk, ondanks dat het een Amerikaans bedrijf is, is het een Mexicaans bedrijf. Zo moet je het gaan zien. Dat zien we zo meteen ook weer terug. Dan zie je in 2023 de koperproductie per regio. En je ziet dat China meer dan de helft van het aanwezige koper gebruikt. Europa zit toch nog op 14% en Noord-Amerika op 9%. En die vraag die wordt alleen maar groter en groter. Constructie 29%, maar consumer and general products 20%. En transport 11%. Nou weet ik niet of transport of er alle EV's in zitten, want daar zit natuurlijk ook koper in. Maar elektromotoren zitten natuurlijk ook wikkels van koper in, dus er is nogal wat. Dan zie je de prijs, en daar gaan we zo meteen ook nog even naar kijken, want die is eigenlijk een beetje tegenvallend. Je weet dat koper te weinig gaat zijn, maar net zoals bij uranium blijft die prijs nog steeds achter. Nou, dan Southern Copper. Het is het bedrijf met de grootste reserves van alle beursgenoteerde bedrijven. Wel met nadruk beursgenoteerde bedrijven. Het kan zijn dat er bedrijven zijn die niet beursgenoteerd zijn, die meer hebben, dat weet ik niet. Maar de beursgenoteerde bedrijven weet ik het wel. Ze hebben een aantal projecten, zijn interessant. Ze hebben heel lage kosten. Je moet het zo zien. Koper per eenheid kost $4 en hun hebben een kosten ongeveer $1. Dus dat, wat dat betreft helemaal goed. En ze zijn al jaren bezig. En ze zien er netjes uit en ze hebben een dividendhistorie. Dat is belangrijk in Amerika, omdat in Amerika dividend is waar de pensioenmensen van leven. Dus dat is toch wel belangrijk dat dat dividend er is. Als je Amerikaanse beleggers erin wil hebben, dan is dat van belang. Nou, dan gaan we even kijken. Hier zien we Mexico. En dan de open pit mine, die is hier helemaal in het noorden. Nou, is dat ook weer een risico, want Noord-Mexico is het land van de drugskartels. En daar zit dan zo'n mijn in. Nou, die raken elkaar in principe niet. Maar het is natuurlijk wel een gevaarlijke situatie waar je zit als je daar woont. Want de drugskartels hebben het in Noord-Mexico voor het zeggen. Dus het is ook, ook voor bedrijven is dat gewoon een risico. Van, hoe zit het? In Peru ook 2 open pitmijnen. En dan projecten, die zijn er ook. En hier zien we ook projecten. Underground mines zijn met name in Mexico 5 stuks. Dus daar zijn ze bezig en een enorme hoeveelheid aan koperreserves. Als we dat dan zien hier, de reserves die echt al bewezen zijn, dan zie je SCCO hier 44,8, terwijl Freeport met 36,5 de volgende is. En zo loopt dat verder af. Kijken we van oké, waar wordt dan, wat is dan hun product? Dat is voor 3/4 koper. Dus dat is echt wel een koperbedrijf. Dus wil je echt een bedrijf hebben wat daar helemaal op gespecialiseerd is, dan is dit. Dan de omzet in de markt. Ze verkopen 35% in Mexico, 30% in Azië. In Europa slechts 8%. Ja, de kostprijs die loopt op, maar is dus nu 1,07. Dus dat valt dan nog wel mee. En als we dan kijken, hoe ziet het er dan uit met de rest? De kostcurve. Hier is het Southern Copper. Vale, die niet groot is, die zit er nou iets boven. En zo zie je loopt dat verder op. Dus ze zijn degene met de laagste kosten. Dat is altijd positief. Dan de omzet. Hier zien we de prijs eerst. Daar wil ik eerst over hebben. De prijs van koper in 2020 2,80. 2021, toen zagen we 4,24 en die prijs is niet meer teruggekomen, want 2022 was 4, 2023 3,85, nu zijn we terug op 4. En dat is wel laag, dus dat mag echt wel omhoog. Dat willen we niet, want dan wordt alles duurder. Maar aan de andere kant, gezien de vraag naar koper, ja, zou dat wel omhoog kunnen gaan. Waarom is het dan nog niet omhoog? Nou, dat heeft mede te maken
Het feit dat de Chinese economie niet echt lekker draait, de Amerikaanse economie nog niet lekker in die energietransitie bezig is. Hè, blijft toch nog een beetje achter. Dus dat maakt dan toch dat er wat achterstand is ontstaan. De oorlog in Oekraïne heeft ook wat onzekerheid gebracht, waardoor dus de investeringen in koper wat minder is dan mogelijk verwacht. Omdat die energietransitie, daar zal met name het koper voor nodig zijn. Ja, goed, dan de omzet, ja, die is flink toegenomen, maar je ziet een beetje gestagneerd al jaren op die 10.700. Het is niet dat het eruit knalt, dus dat is ook wel even van belang, dat je daar weet dat die vraag naar koper en hun omzet wat achterblijft. Gaan we heel eventjes hier naartoe, anders ben ik hem zo kwijt. Dan gaan we even naar de summary. Het bedrijf Southern Copper is $90,9 miljard waard. Dus dat is echt wel een stevige hoeveelheid geld. Het dividend is 2,7%. De target, en dat is eventjes van belang, de target voor 12 maanden door analisten is 93,6. Maar we staan al 117. Dus we zijn voor wat betreft de koers vooruitgelopen. Gaan we zo ook nog verder zien. Kijken we bij de statistiek. Dan is de koers-winstverhouding 38, volgend jaar is niet bekend. Maar ook als we zien naar de profitability, die is gewoon hartstikke goed. Dit zijn stevige cijfers. Profitability, management effectiveness zijn heel netjes. Maar dan zien we de short van de float, dat zijn de vrij verhandelbare aandelen, is meer dan 7,5%. Dus dat is echt extreem veel dat er short zit. Dat kan een mooie zaak zijn op het moment dat de koers omhoog knalt. Maar dat zullen we moeten zien of dat een kans voor is. Omzet is 9,7 miljard, is ietsje gedaald. Ook de winst is iets gedaald. Er is cash 1,5 miljard, er is schuld van 7 miljard. Vrije kaststroom 2 miljard. En wat van belang is, de payout ratio, ze keren 125% van de winst uit. Dat is niet goed. En je zou eigenlijk onder de 100% moeten zitten, want je wil opbouwen. En nu zijn ze zich anders aan het uitkleden in feite met dividend. Dus het dividend is iets te hoog. Dat is niet zo goed. Dan de houders. Nou, Amerikaans bedrijf zei ik al, maar in Mexicaanse handen. En dat betekent dus dat BlackRock, State Street en dat is misstanden, maar boeit even niet. Die zitten er amper in. Dus wat dat betreft valt dat even tegen. Maar dat komt omdat het een Mexicaans bedrijf is. Nou, dan zien we dat ook even. Ik ga eerst even naar de insider transacties. Die is van belang, want we zien namelijk dat de directie aan het verkopen is. 110 hebben ze verkocht, hier is verkocht 118. En dat is allemaal dit jaar geweest. En ja, niet echt dat je zegt van wow, wat een bedragen. 400.000 is wel veel natuurlijk, maar voor de meeste valt wel mee. Er is één persoon die dus echt aan het verkopen is. Maar hij heeft dan in juni voor 11.000 verkocht. Ja, nou een beetje. Het is wel raar dat hij dan verkoopt, maar blijkbaar wil hij alles cash hebben. En het is steeds dezelfde die aan het verkopen is geweest. Dus die wil er echt vanaf, van zijn aandelen. Ja, oké, maar de rest zit er dan nog wel in. Kijken we naar de analisten, zijn er 8. En die zijn de laatste tijd veel positiever geworden. Dus dat is dan weer een positief dingetje. En ze dachten 90 dagen geleden 3,6 en nu 4,3. En voor volgend jaar 4,73, dus nu 5,29. Dus ineens een stuk positiever. Ja, dan gaan we dan eindelijk naar die koers toe. Ik geef er even een zetje. We zagen de afgelopen jaar dat het pas in half maart ging er een beweging komen in de koers. Tot dat moment was er een koers tot rond 80. Toen knalde het omhoog. En vervolgens in mei kwam de kentering, ging het omlaag. En nu zijn we weer omhoog aan het gaan. En dat zien we ook in de MA9, die keert weer omhoog. MA50 is weer omhoog. We zien nog niet die kruising daarvan. Dat is het ultieme koopmoment, vind ik, als de MA50 omhoog is. En de MA9 gaat er positief erin. Dat is het koopmoment. We zien ook de andere indicatoren gaan omhoog. We hebben ook gezien de analisten zeggen van ja, maar we zijn eigenlijk al te duur. En het is ook hartstikke duur. Maar dit is wel een pure koperplay. Dus in die zin, koop de winnaars. Dit is dan zo'n winnaar in het verhaal.
En fundamenteel is het interessant om dit bedrijf te hebben. Maar we zitten dus nog net voor dat moment om te kopen. Als je het nu doet, dan zou ik heel sterk, zou ik echt maar inzeggen van oké, als je doet 112,69 stoploss. Voor de zekerheid. En dat is dan hier in die gap die er is gedaan, is ontstaan. En dat zou ik gewoon doen, maar die gap zit hier ook. En hier ook net iets boven. Dus dat vind ik dan net toch wel een zekerheid. Als je nu zou instappen, ga je instappen op het moment dat hij door die MA50 heen gaat, die MA9. Ja, dan is op dat moment kijken wat een logische stoploss is. Dat zou deze dan ook nog kunnen zijn. Dus dat is even het punt van, wil je nu al kopen? Ik denk dat de kopers er nu naartoe zouden kunnen gaan. Maar het is een eerste zwaluw. Die timing die is wel van belang. Dit aandeel wil je voor de aankomende jaren in principe wel hebben. Want koper gaat er wel komen. Alleen dan die timing is, zeker voor beleggers die zeggen, ja, ik wil alleen maar rietjes meemaken. Dan moet je volledig op die timing gaan kijken. Zeg je van nee, ik vind het fundamenteel een mooi verhaal, net zoals uranium zo'n mooi verhaal is. Ja, dan ga je dit aandeel gewoon kopen en opbouwen. Maar ja, dan moet je wel geduld hebben, want ik weet ook niet wanneer het gaat. De Chinese economie zou verder moeten aantrekken. Ja, gaat dat gebeuren? Dan moet niet China ook Taiwan willen veroveren, want dan gaat de economie van China juist de andere kant op. Dus er kan van alles gebeuren, maar zoals het er nu uitziet, zou koper veel gevraagd moeten worden. Nou ja, als de wereld naar een derde wereldoorlog toe gaat, omdat ook dan China een aanval doet op Taiwan, dan wordt het een ander verhaal. Maar sorry, dan is alles met beleggen is dan anders. Dus ik hoop dat ze verstandig genoeg zijn in China om dat niet te doen. Maar gezien de uitspraken van Xi, het feit dat China nu in Wit-Rusland oefeningen aan het doen is met het Wit-Russische leger en het Russische leger, weet ik niet of er verstand in China is voor wat betreft de oorlogssituatie. Ze kunnen ook denken van, als we het nu niet doen, nou is Amerika druk met Oekraïne. Misschien dat we nu wel iets kunnen uithalen in het Verre Oosten. Maar voor hun dus vlak bij de deur. Maar ik hoop toch vanuit dat het niet doen. Het is wel een zorg die ik heb. Dat betekent met beleggen echt wel van doe, als je zoiets koopt, doe er eigenlijk altijd een stop-loss bij. Ik wil niet zeggen dat je moet invoeren, maar wel in je hoofd hebben en erop letten. En dan vind ik altijd stop-loss is end of day. En dan ga je de volgende beursdag kijken, na het eerste uur. Wat is de koers? Is die dan onder die stop-loss, dan verkoop je. Is die er weer boven, dan blijf je weer zitten. Dat is mijn methode en die werkt. Dus dat vind ik op zich wel belangrijk. Daar zou ik op letten. Ja, ik heb de aandelen zelf niet. Dat moet ik nog. Ik zit nog die timing te kijken. Dit is wel een aandeel wat ik wil hebben. Maar ik heb hem dus nog niet op dit moment. Ja, overweeg het. Want ik denk fundamenteel interessant. Maar ja, het moet wel passen binnen je portefeuille. Aris, zijn er vragen? Duidelijk verhaal, Tom. Er zijn op dit moment geen vragen, maar wel uiteraard een heel aantal leuke felicitaties die binnengekomen zijn. Dankjewel. Ja, en ik blijf het leuk vinden. Dus ik ben er morgen ook weer met een webinar. Ik heb nog geen idee waarover. Als je nou denkt van, ja, maar dit is een leuk aandeel, daar zou het zo over kunnen hebben. Mail me dat dan even. Dan kijk ik ernaar. Ik ga niet beloven dat ik dat ga doen, want ja, ik heb maar 2 webinars in 1 week. Dus, maar ik kan er wel naar kijken. Misschien kan ik er een aparte video van maken. Als het interessant is, dan kan ik dat doen. Dus heb je een suggestie om iets te doen? Mag het aandeel zijn, mag ook totaal iets anders zijn. Laat me dat dan vooral weten. Aras, hij is voor jou. Nou, geweldig, Tom. Uiteraard wederom hartstikke bedankt voor het uiterst interessante webinar en analyse. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, we zijn altijd te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of even een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder en tot het volgende webinar. Tot ziens.